De film Brons, Groen en Anders Zwart toont opnames in prachtige kleurbeelden en stemmige zwart-wit opnames van een herkenbaar en tegelijk ander Limburg. Zowel bovengronds als ondergronds, door de provincie heen van noord tot zuid. Stereotype beelden blijken ook veel authentieke informatie te verschaffen. En schijnbaar niet-Limburgse taferelen zijn toch in deze streek verfilmd. Dichter Wiel Kusters neemt in zijn rol van verteller de kijker mee op reis door dit vertrouwde en exotische Limburg uit de jaren 1920 tot 1960. Zijn teksten en een met zorg gekozen muziek geven duiding aan de vele beelden. Een film met Limburg gevoel, te zien in het Limburgs Museum.